Okay, Bouncy. Kan je niet van zien wie is Bouncy? Ja, ons weet hy is van Tilburg, maar wie is hy? Die persoon achter die skerms. Die persoon wat mense nie. Hulle ken jou as 'n public figure, maar wie is jy? Okay, Bouncy is een bubbly persoon en ik doe video's en dat is hoe mensen wat maar van mij ken. Baie nederige mens, hou van lach, geniet die leven, hou van kuier. Ja, maar Bouncy drankie hulle, maar Bouncy is iemand wat die leven geniet. Wat is jou droom vir jouself? Om eerlijk te wees, my droom is, ik wil baie graag TV werk doen. En ik word alle 2 jaar geen meer bezig leven, maar laat ik nooit vergiet van één. Nie. En ik wil tussen met productie weer, ik wil tussen, ik hou van schrijven. Ik zoek die leven waar ik weet als ik één dag ga zitten, dan kan ik mezelf zeggen, zij het dat bereik waarvoor zij gebed heeft. So, hoe voel het nou dat jy deel is van die Anti-Maina, Lieve Anti-Maina show? En nou gaan jy op televisie wees. Voor mij is het een goed eer, want dat is ook een van mijn goals, mijn dromen wat ik bereik heb. So ik is baie excited, want dat is nou een nieuwe fase, een nieuwe seizoen van mijn leven. En ik zie net uit daarna, dat is al. Ja. So, het gaan 'n bietjie anders wees, want jy is mos al entertain en so aan. So, wat 'n approach of wat kan mense verwag van jou wanneer jy by hulle huis instap? Want sommige van die stories gaan hartseer wees en so aan. Maar so wat kan mense dan verwag van jou Bouncy wanneer jy by hulle kom sit en met hulle gesels? Mensen moeten onthou dat ik het op van die kant. En wanneer het komt bij mij, hoe kan ik zeggen, bij mij, die kant waar ik gefocust is, dan is ik bij gefocust. Want ik heb nog als bij oor leven en ik hou van advies, ik hou van raad geven. En zoals ik het op mijn page, aan Bouncy's video's, ik zet altijd iets motiveren daarop, en zal ik altijd zien hoe mensen interact. So, ik kan ook motiveren. Ja. So Bouncy, sê dit vir die mense want almal ken mos nou vir jou as Bouncy en Bouncy sê so. Wat is jou regte naam en hoe oud is jy Bouncy? Mijn rechte naam is Doneel Jansen. Ik verjaar 2 juli. Ik is geboren in 1993. Ik is nu 27 jaar oud. Okay, so as mense vir jou wil geluk wens, kan hulle vir jou bel. Net zo. Okay.